Van harte welkom bij deze aflevering van de Foundation for Life podcast, de zesde alweer. We gaan verder waar we gebleven zijn in de serie over het begrijpen van verbonden. En in de laatste aflevering heb ik stilgestaan bij de verschillende verbonden die we in de Bijbel zien. En we hebben gezien dat de 5 grote verbonden allemaal gunstverbonden zijn. Verbonden niet gebaseerd op afspraken en regels, behalve het verbond van Mozes, of ook wel het oude verbond genoemd. Nou, het is dan ook interessant om te kijken wat er gebeurt bij de afsluiting van het Mosaïsch verbond en om te ontdekken waarom we hier te maken hebben met een verwantschapsverbond en later verwoordt dit tot een vazalverbond. En als dit het geval is, wat zijn dan de consequenties daarvan? Voor de helderheid, een verwantschapsverbond was een verbond tussen 2 gelijke partijen gebaseerd op afspraken en regels. Ik wil graag beginnen met het lezen van een tekst uit Hebreeën 8, vers 7 en vers 13. Daar staat het volgende. Immers, als het eerste verbond onberispelijk geweest was, dan zou er voor het tweede geen plaats zijn gezocht. In vers 13, als hij spreekt van een nieuw verbond, heeft hij daarmee het eerste voor verouderd verklaard. En wat oud is verklaard en wat verouderd, staat op het punt van verdwijnen. Als het eerste verbond onberispelijk was of foutloos, dan was er geen nieuw verbond nodig geweest. Maar hebben we zojuist gelezen, het is niet onberispelijk, het is niet volmaakt of foutloos, sterker nog, het is voor oud verklaard. De logische vraag om dan te stellen is: wat is er mis met het oude verbond? Waarom was het oude verbond niet onberispelijk? Ik denk dat het antwoord op deze vraag te vinden is bij de start, bij de afsluiting van het oude verbond. En in Exodus 19 en 20 kunnen we hierover lezen. Wat we zien is dat God het volk uitnodigt in een gunstverbond. Maak je klaar, over 3 dagen gaan we een verbond sluiten. En hij zegt: ik wil dat je een koninkrijk van priesters bent. Een koninkrijk van priesters. Maar wat was de situatie nadat het verbond gesloten was? Was iedereen toen een priester? Nee, dat is niet het geval. Dus er is daar iets misgegaan. Wat God aanbiedt is niet hetgene wat uiteindelijk gebeurd is. Nou, in Deuteronomium 5 zien we wat achtergrondinformatie over dit verhaal. En we hebben dat nodig om te begrijpen wat er gebeurde in Exodus 19 en in Exodus 20. En ik wil een stukje voorlezen uit Exodus 5 vanaf vers 23. Er staat: toen u die stem had gehoord vanuit de duisternis, terwijl de berg in vuur en vlam stond, zijn uw stamhoofden en oudsten bij mij gekomen met de woorden: zojuist heeft de Heere, onze God, ons zijn luister en zijn grootheid laten zien, en hebben wij zijn stem uit het vuur gehoord. We hebben vandaag ondervonden dat God met mensen spreekt, zonder dat het hun leven hoeft te kosten. Maar moeten we ons leven nu opnieuw op het spel zetten? Dit enorme vuur zal ons levend verbranden. Als we de stem van de Heer, onze God, nogmaals horen, zullen we zeker sterven. Want er is toch geen mens die net als wij de stem van de levende God uit het vuur heeft horen spreken en het heeft kunnen navertellen? Kunt u niet gaan om te horen wat de Heer zeggen wil? Als u zijn woorden dan aan ons overbrengt, zullen wij luisteren en er naar handelen. Even tot hier. Dus wat lezen we? De Israëlieten werden bang en zeiden tegen Mozes dat ze God niet langer wilden horen. Mozes moest maar uit hun naam gaan, gewoon de regels ontvangen en dan zouden zij gehoorzamen. Angst geboren uit hun slavenmentaliteit. Dat zorgde ervoor dat zij relatie opofferden en in plaats daarvan om regels vroegen aan God. Ze weerstaan het gunstverbond en dit is het moment dat het verwantschapsverbond van kracht wordt. Oorzaak: angst. Ze zijn bang voor God. Mozes, praat jij maar met God, vraag maar om regels, wij zullen ons daaraan houden. Exodus 19 is het aanbod van een gunstverbond, maar in plaats dat iedereen in Exodus 20 een priester wordt,
zien we hier het geven van de 10 geboden. En er vindt een ceremonie plaats die je in die tijd zou uitvoeren bij een verwantschapsverbond. Iedereen in die tijd zou zich daarvan bewust zijn. Waarom? Een normale verwantschapsceremonie ging als volgt. Als 2 groepen, landen of koningen, met elkaar een verwantschapsverbond sloten, dan stuurden ze beide een afgevaardigde die samen een lijst van regels en afspraken opstelde, die beide groepen moesten gehoorzamen. Deze regels werden dan op 2 stenen platen geschreven. Nou, dat klinkt al herkenbaar, of niet? In Exodus 32 kunnen we lezen dat deze platen aan de voor- en de achterkant beschreven waren. Het was dus niet regel 1 tot en met 5 op plaat 1 en 6 tot en met 10 op plaat 2. Nee, op beide platen stonden alle regels en het waren duplicaten. Net als bij het sluiten van een contract bij de notaris. Iedere partij krijgt zijn eigen kopie. En wanneer de afgevaardigden na het sluiten van het verbond naar huis gingen, dan namen ze 1 duplicaat, 1 kopie, 1 stenen tafel mee. En wat deden ze daarmee? Die brachten ze naar hun tempel of naar hun tabernakel, waar ze deze in een kist legden die de ark genoemd werd. Dat klinkt ook herkenbaar. Israël was niet het eerste volk dat een tabernakel of een ark had. Dit was de gewoonte in die tijd. En een ark werd specifiek gebruikt om verbondsovereenkomsten in op te bergen. Daarom heet het ook de ark van het verbond. Verwantschapsverbond was een verbond tussen 2 gelijke partijen, gebaseerd op regels en straffen of consequenties op het overtreden van de regels. Nou, de symboliek, maar zeker ook de tragiek die schuilgaat achter de tabernakel met de ark en de verbondsregels daarin, is deze. Het betekent eigenlijk dat de verbondspartijen tegen elkaar zeggen: als wij ons verbond met jullie schenden, we overtreden de regels, dan zal onze God ons straffen. In de situatie met Mozes was het misschien ietsje anders, want aan de ene kant had je God als verbondspartner en die heeft geen God boven zich en geen ark om zijn duplicaat in te leggen en daarom kwam Mozes met 2 stenen platen naar beneden. Dus je hebt God als verbondspartner aan de ene kant en aan de andere kant heb je Mozes die het volk vertegenwoordigt als verbondspartner. Maar het pijnlijkste onderdeel van deze overeenkomst is dat God niet alleen verbondspartner is, maar ook de bestraffer wordt van de overtredingen die er begaan worden. Dit verbond bracht God in een positie die hij nooit gewild heeft. Hij wilde een volk van priesters die allemaal direct toegang tot hem hadden en die hem aan de rest van de wereld zichtbaar zouden kunnen maken. En kijk in wat voor situatie we nu beland zijn. Een verbond gebaseerd op regels en niet op relatie en God die in de rol van bestraffer terecht is gekomen. Een ander aspect van dit verbond is dat het God ook in conflict bracht met alle vijanden van Israël. Door het verwantschapsverbond was God Israëls partner en werd hij onderdeel van allerlei gevechten. Met andere woorden, niet alleen moest God de bestraffer zijn, die hij nooit had willen zijn, maar hij moest ook bondgenoot zijn in gevechten en oorlogen die hij niet had uitgekozen of niet had gewild. En weet je bijvoorbeeld hoe God het beloofde land beschikbaar wilde maken? Het ging nu met oorlog en gevechten, maar Gods plan was heel anders. Lees maar mee. Exodus 23. Er staat ook: stuur ik een zwerm horsels voor u uit, die de Gibieten, de Kanaanieten en de Hethieten zullen verjagen. Maar ik verdrijf hen niet allemaal in 1 jaar, anders zou het land verwilderen en zou er te veel wilde dieren van komen. Ik zal het geleidelijk doen, totdat jullie met zoveel zijn dat jullie het land in bezit kunnen nemen. Met andere woorden, hij zou natuurkrachten gebruiken, geen oorlog, om hen te verdrijven. Zijn plan was om ervoor te zorgen dat ze zelf vertrokken in plaats dat Israël ze zou aanvallen. Op die manier zou hij heel veel levens beschermen, zowel bij Israël als bij de andere volkeren. Nou, ik denk dat deze situatie wel wat zicht geeft op de reden waarom Paulus dit verbond een sluier noemt, een bedekking.
Je zou ook kunnen beargumenteren dat het een sluier is, een bedekking over het karakter van God. Dit verbond is niet wat hij verlangde en het kwam niet uit zijn hart en het is heel moeilijk om het karakter van God te zien in het oude verbond. En als Mozes nog bij God op de berg is, dan gaat het eigenlijk ook direct al mis. Het volk vroeg zich af waar Mozes bleef. Het duurt wel lang, misschien is hij wel dood. En ondanks dat ze God net hadden horen spreken, besluiten ze een afgodsbeeld te maken en roepen ze dit over het gouden kalf. Israël, dit is je God die je uit Egypte heeft geleid. Het gouden kalf kreeg de eer voor wat God had gedaan voor het volk. Binnen 40 dagen na het sluiten van het verbond breken ze de eerste 2 geboden al. Ze maken een beeld en aanbidden het als God. Exodus 32 vers 6 omschrijft het volgende. De volgende morgen vroeg brachten ze brandoffers en vredeoffers. Ze gingen zitten om te eten en te drinken en stonden daarna op om uitbundig feest te vieren. Het staat hier heel netjes. Uitbundig feest vieren. Verschillende vertalingen laten zien dat het wat heftiger was dan dat en omschrijven dat het uitdraaide op een orgie. Het volk was bezig met een heidens offerritueel waarbij men offers bracht en seksuele handelingen pleegde. Dit werpt denk ik ook wat licht op de opdracht later van Mozes om met een zwaard het kamp te doorkruisen en mensen neer te steken. Want wie steek je dan neer? Ik denk dat in deze context de mensen zonder kleding, degenen die actief deelnamen aan de seksuele offerrituelen, dat de mensen zijn geweest die op die dag neergestoken zijn. Maar wat een slechte start van het oude verbond. 3000 mensen vinden de dood. Persoonlijk denk ik dat het niet toevallig is dat er bij de bekrachtiging van het nieuwe verbond door de uitstorting van de Heilige Geest 3000 mensen tot geloof komen. Paulus schrijft naar de Korintiërs: de letter doodt, maar de geest maakt levend. Bij de start van het oude verbond, de letter, de wet, sterven er 3000 mensen. Bij de start van het nieuwe verbond, het verbond van de geest, komen er 3000 mensen tot leven. Terug naar Mozes. Na deze gebeurtenis zie je dat God de hopeloosheid van de situatie onder dit verbond inziet. Hij is er eigenlijk meteen klaar mee. Dit wordt niets. En hij zegt: Mozes, ik ga wel alleen met jou verder. Dit volk is onhandelbaar. En volgens de regels van het verbond zou het ook een passende straf zijn geweest. Maar wat doet Mozes? Er staat dat hij probeerde de Heer milder te stemmen. En hoe doet hij dat? Dat is de vraag. Erg interessant om dat te zien. Hij doet dat door God te herinneren aan het verbond dat hij met Abraham heeft. Lees maar mee, Exodus 32. Daar zegt Mozes het volgende: denk toch aan uw dienaren Abraham, Isaac en Israël, aan wie u onder ede deze belofte heeft gedaan. Ik zal u zoveel nakomelingen geven als er sterren aan de hemel zijn. En het hele gebied waarvan ik gesproken heb, zal ik hun voor altijd in bezit geven. Toen zag de Heer er vanaf zijn volk te treffen met het onheil waar hij mee gedreigd had. Hier deed Mozes een beroep op het hart van de Heer op basis van zijn gunstverbond met Abraham, niet op basis van zijn verwantschapsverbond met Israël. Het verwantschapsverbond zou een hele goede reden geweest zijn om hen allemaal onmiddellijk te doden, en dus deed Mozes een beroep op Gods belofte aan Abraham, Isaac en Jacob ten aanzien van de nakomelingen die zij zouden hebben. Hij viel terug op het gunstverbond uit een eerdere tijd om wat genade te ontvangen voor het verwantschapsverbond. Nou, wat ik zojuist deelde is denk ik de reden waarom het oude verbond niet onberispelijk was. Het verklaart waarom Paulus dit verbond de bediening van de zonde en de dood noemt, of ook wel de bediening van de verdoemenis. Het is een verbond dat nooit door God gewild is. Hij heeft dit niet geïnitieerd op deze manier. Dat is de reden waarom een nieuw verbond moest komen, en in dat nieuwe verbond zijn we een koninklijk priesterschap. Maar voordat het beter wordt, voordat het betere verbond ingesteld werd,
werd het eerst nog slechter. Het verwantschapsverbond wordt veranderd in een vazalverbond. En ik ga daar wat meer over delen in de volgende aflevering. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende keer. Je luisterde naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. Via onze website zijn er verschillende mogelijkheden om toegang te krijgen tot meer onderwijs. Zoals onze e-courses, de verschillende boeken die we hebben uitgegeven. En via ons YouTube kanaal zijn al onze conferenties terug te kijken. Als je ons wilt ondersteunen, dan kan dit door deze podcast te delen of te liken. Of door middel van een gift via onze website www.foundationforlife.nl.